Praise the Lord. What a joy to know that we have a Heavenly Father. Wat een blijdschap om te weten dat we een hemelse Vader hebben. Who loves us so much. Zoveel van ons houdt. I have 5 minutes to preach. Are you ready? Go with me quickly to the Gospel of Luke chapter 15. Ga met mij naar het boek Lucas hoofdstuk 15. You know, when you are there, give me an amen. En geef me een amen als u daar bent. Verse 1 and 2 reads as follows. 1 en 2 leest als volgt. It says, now the tax collectors and sinners were all gathering around to hear him. But the Pharisees and teachers of the law murmured, this man welcomes sinners and eats with them. Then Jesus told them this parable. Suppose one of you have 100 sheep and loses one of them. Does he not leave the 99 in the open country and go after the lost sheep until he finds it? And when he finds it, he joyfully puts it on his shoulders and goes home. Then he calls all his friends and neighbors and together says, rejoice with me, I have found my lost sheep. I tell you that in the same way, there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous persons who did not need to what? Repent. This is a story written in the Bible. Dit is een verhaal geschreven in de Bijbel. When you read carefully, you see a contrast between a earthly father and our Father in heaven. En als je goed leest, zie je een contrast tussen onze aardse vader en de hemelse vader. And I believe that from this story there is a lot of lessons you and I can learn from. En ik geloof dat we heel veel lessen hieruit kunnen leren. From verse 1 and 2, Van vers 1 en 2. the Bible says the Pharisees came to Jesus. Zegt de Bijbel dat Farizeeërs kwamen tot Jezus. And when we talk about the Pharisee, En als we het over de Farizeeërs we hebben, are talking about religious people. dan hebben we het over religieuze mensen. The Pharisees, the Hebrew term for Pharisee is the separated De ones. Hebreeuwse term voor Farizeeërs is de afgescheiden. They saw themselves that they are those who love God more. Zij zagen zichzelf als dat zij meer van God hielden. But in their love for God, they were so judgmental. Maar in hun liefde voor God hadden ze So the niet Bible geoordeeld. says Jesus was sitting with sinners and he was dining with them. Jezus zat met zondaren en hij dineerde met hen, zegt de Bijbel. And the Pharisees start to criticize him. En de Farizeeën begonnen te bekritiseren. If this man is a man of God, Als dit een man van God if is, this man is a Messiah, als hij een Messias he is, will not relate to sinners. zou hij niet omgaan met zondaren. And Jesus used that opportunity En Jezus gebruikte die gelegenheid to tell 3 parables at the same time. om 3 gelijkenissen te The vertellen. first one is about a lost sheep. Het eerste gaat over een verloren He said, schaap. who among you, when you lose your sheep, you won't go after it? Hij zegt, wie van u die 100 schapen heeft en eentje verliest, gaat er niet achteraan. Then he talked about the lost coin. En dan had hij het over de verloren munt. He says there was a woman who lost 1 coin. Er was een vrouw die 1 munt had verloren. And we saw the efforts in the story, so I'll be sharing with you as the week goes by. We zagen de moeite die ze deed. Ik zal dat met u And delen the later. third, he talked about the prodigal son. En ten derde had hij het over de verloren zoon. But there are a few emphases in this portion of Maar er scripture. zijn een paar dingen die benadrukt worden in dit The schriftgedeelte. first emphasis is about the Pharisees. En het eerste gaat over de Farizeeën. You see, the Pharisees are self-righteous people. De Farizeeën zijn zelfrechtvaardige mensen. You know, as we celebrate Father Day today, Terwijl we vandaag Vaderdag vieren. I know some of us were raised in good homes. Sommigen zijn opgevoed in goede families. Some didn't have the opportunity of a father. Sommigen hadden niet de gelegenheid een vader te kennen. Some of us have fathers, but they were not present. Sommigen hadden vaders die niet aanwezig But waren. I'm here this afternoon to let you know Maar ik ben hier om u te laten weten that it doesn't matter your experience with your earthly father. dat het niet uitmaakt wat uw ervaring is met uw aardse vader. But wherever you come from, Maar waar u ook vandaan komt, you see, you need to understand dan this. moet u dit begrijpen. There are things beyond our control in life. Er zijn dingen die wij niet kunnen beheersen in leven. You and I could not choose for them. Wij kunnen daar niet voor kiezen. You know, for example, I was born in Ghana. Bijvoorbeeld, Pastor is geboren in Ghana. I never told God, Ik heb nooit tegen God gezegd, give me birth in the nation of Ghana. laat me geboren worden in I Ghana. couldn't choose where
where to be born. Ik kon niet kiezen waar ik I geboren couldn't werd. tell God, Ik kon niet tegen God zeggen, let Mr. Osman be my father. laat Mr. Osman zijn vader zijn. I couldn't tell God, Ik kon niet tegen God zeggen, let Afirwa be my mother. laat Afiwa zijn So moeder there are zijn. things we cannot choose in life. Dus bepaalde dingen kunnen we niet kiezen in het So our beginning is not so relevant for you and I today. Ons begin is niet zo relevant voor u en mij. My Bible tells me in the book of Proverbs De Bijbel zegt in het boek Spreuken that the end of a matter is more important than the beginning. dat het einde van een zaak belangrijker is dan het begin. And I'm here this afternoon to let you En know ik ben hier om u te laten weten that great is your future. dat groot, geweldig is And uw great is your heavenly Father. en geweldig is uw You hemelse see the Vader. Pharisees in this story, De Fariziërs in dit they verhaal, were righteous people. ze waren zelfrechtvaardig. Self-righteous. Zelfrechtvaardig. They had certain Ze standards hadden bepaalde standaarden before they could share their love. voordat ze hun liefde konden delen. And Jesus, when we contrast with them, En als we hun vergelijken met Jezus, he says he has come hij zegt hij is to gekomen seek and save that which was om lost. te zoeken en te redden datgene And wat in this verloren. story, En in dit verhaal we see the attitude of the Father. zien we de houding van de Vader. You see, the Pharisees, De Farizeeërs they were self-righteous. waren zelfrechtvaardig. They look at you and I Ze kijken naar u en mij and are able to determine who is qualified to do what or something. en kunnen bepalen wie wat of iets kan doen. But Jesus says no. Maar Jezus zegt nee. I look at people different. Ik kijk anders naar I mensen. look at people different. Ik kijk anders naar mensen. You see the De Pharisees. Farizeeërs. You saw there's a story in Luke chapter 18 Er is een verhaal in Lucas Hey, 17. that a Pharisee went to the temple Een Farizeeër ging naar de tempel and he started praying. He says, God, look at me. en hij begon te bidden en hij zei, God, And he kijk says, naar I'm mij. not like this one. Ik ben niet zoals die, Who is a tax collector? die een Who belastingtovenaar is is, a sinner? die een zondaar is. And the same thing we saw in Luke chapter 15. En hetzelfde wat we zagen in Lucas You see- 15. Tax collectors Belastinginners were people that were hated in that country werden gehaat in de gemeenschap. because they were in contact with the Want Romans. zij hadden contact met de Romeinen. And their own people saw them as people who have betrayed them. En hun eigen mensen zagen ze als mensen die ze verraden. So the Pharisees are telling Dus Jesus, de Farizeeërs zeggen tot you Jezus, don't need to associate with them. je hoeft niet met hen om te gaan. And on this Father Day, En op deze Vaderdag I'm here to encourage you ben ik hier om u te bemoedigen. that we shouldn't be like Pharisees. We moeten niet zijn zoals de We Farizeeërs. shouldn't look at the attitude of each other We moeten niet kijken naar de houding van and elkaar. decide who to associate with. En bepalen met wie we willen omgaan. You En see, you wie. don't need to compare yourself to somebody. Je hoeft jezelf niet te vergelijken met iemand I am anders. a father. Ik ben een I vader. have 5 children. Ik heb 5 kinderen. These 5 children have all different characters. Deze 5 kinderen hebben allemaal andere And karakters. one of my greatest challenge En een van mijn uitdagingen as a father als een vader is to be able to love all of them equally. is om in staat te zijn om één. But when I look at their Maar als attitudes, ik naar hun houding kijk, I have the tendency heb ik de neiging to say, you don't deserve my love. te zeggen, jij verdient mijn And liefde say, you deserve my love the most. en jij verdient mijn liefde. And this story tells you and En I dit verhaal vertelt u en mij that we should not be dat we self-righteous. niet zelfrechtvaardig We should moeten look zijn. at each other We moeten naar elkaar kijken just like the Father looks at us. zoals de Vader naar And ons just kijkt. like you are looking at me, En net zoals u naar mij the kijkt, same way I am looking at you. zo kijk ik ook naar There u. are things in my life you see Er zijn dingen in mijn leven and say, Pastor, you love this one more than en me. u zegt, Paas, Just because of your character maar vanwege uw karakter makes it difficult for me to love maakt you. het moeilijk om van Maybe te houden. because of my character, Misschien vanwege mijn it karakter makes it difficult for you to love maakt u me. het moeilijk om van But me te today houden. on Father's Day, Maar vandaag op we Vaderdag, read a story dan lezen we een verhaal that we should not be self-righteous, dat we niet zelf that we should not be judging each other, dat we elkaar niet but we should be beoordelen. like the Heavenly Father, Maar zijn als de hemel who says He is looking die zegt hij kijkt for those who are sinners. voor zij die In zonde other words, you are not perfect. Met andere woorden, In other words, I am not perfect. But we should look beyond our shortcomings
voorbij and onze love tekortkomingen each brengen. other En elkaar and look liefhebben. beyond the shortcomings of our En children. voorbij de tekortkomingen van And onze love kinderen them. kijken en van ze houden. Father's Day Vaderdag reminds us herinnert ons eraan that there is a love dat er een liefde is which is unconditional. die onvoorwaardelijk is. So he says, come to me Dus hij zegt, kom tot mij the way you are. zoals u bent. You see, I read certain things in the Bible. Ik lees bepaalde dingen in de Bijbel I put my Bible down en ik leg mijn Bijbel neer. and I say, God, En ik zeg, God, I haven't reached this point ik ben yet. nog niet daar Make me gekomen. like this. Maak me zoals dat moet. One of the stories Een van de verhalen is John chapter 14. is Johannes hoofdstuk Age 14. 13, John 13, Johannes hoofdstuk 13, verse 38. vers 38. Jesus told Peter, Jezus zei tot he Petrus, says, by this time tomorrow, tegen deze tijd, before the cock crows, voordat de haan you kraait, will deny me 3 zult times. u mij 3 keer verloochenen. Then he told him, do not let your heart be troubled. Laat uw hart niet ongerust worden. Just trust in me. Vertrouw op mij. In my Father's En house, in mijn vaders there huis are many zijn er mansions. vele I kamers. am going, Ik ga and where I am, en waar ik ben, you will be also. zult u ook You zijn. see, I read things like this in the Bible, Als ik deze dingen in de Bijbel and I lees, say, God, dan zeg ik, God, this is not me, dit ben ik niet. but I desire to be like this. Maar ik verlang How zo can te I look zijn. in the face of somebody Hoe kan ik naar iemand that I kijken know will betray me 3 times before tomorrow, waarvan ik weet dat iemand and niet still zal tell the person, geloven? don't let your heart be troubled? En toch tegen de persoon zeggen, Where "Wees niet I am." ongerust. Waar ik ben, There I want you to be. daar wil ik dat u bent. On the Father's Day, Op de Vaderdag we need to develop the Father's heart. moeten we een vaderhart ontwikkelen. Says where I would be, Waar ik zal zijn, there you would be. daar zult u ook zijn. The Bible says on the cross, De Bijbel zegt op het kruis, aan het Jesus kruis, was hung between 2 men, Jezus hing tussen 2 mannen, criminals. criminelen. They desired to die. Ze verdienden om te sterven. One of them turned to him Maar één keek om naar and hem was mocking him. en bespotte The hem. other turned to him En de andere keerde zich om en zei, and he repented. en hij bekeerde zich. And Jesus said this. En Jezus zei dit, He says, today, vandaag you will be in paradise zult u in het paradijs zijn, with me samen met mij. as we celebrate Father's Day. Terwijl we Vaderdag vieren These vandaag. are the things Dit zijn de dingen that I pray waarvan ik bid that all of us, dat wij allemaal, God will make us into. dat God ons zal That maken. even though I hurt you, Ook al heb ik u pijn gedaan, you can tell me dat u mij kunt zeggen that today dat vandaag you'll be in paradise. zult u in paradijs met mij zijn. Where I am. Zult u zijn waar ik But ben. because you have hurt me, Maar omdat je mij pijn I hebt stop gedaan, talking to you. stop ik met praten. No, met that jou. is not the Father's heart. Nee, dat is geen He says, vader. I came Hij zegt, ik ben to gekomen look om te kijken, for sinners. om op zoek te gaan naar Those who are zondagen. not perfect. Zij die niet perfect Those zijn. that people hate Zij die mensen because haten of their characters. vanwege hun karakter. Because of their wrongdoings. Vanwege het verkeerde wat ze doen, I came for them. ben ik gekomen. As we celebrate Father's Day, En als we Vaderdag vieren, this should be all of us. dit moet voor een ieder van ons zijn. Our hearts. Ons hart. That we forgive each other. Dat we elkaar vergeven, We tell each other, dat we elkaar vertellen, even though this character in you ook al is dit karaktertrek in is u not good. niet goed, Even though you hurt me, ook al hebt u me pijn gedaan, but still you are my sister. maar toch bent u mijn zuster, Still you are my brother. toch bent u mijn broeder. That is the Father's heart. Dat is de vaders hart. God bless you. God zegen u. Amen. And let's pray.